verhuis wou thuis gaan. Ja. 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 Ja, zeg man. Ja. Vroon Pietma, ze speelt daar met hij voor Cortina verschrikkelijk mooi. Hey, Koosman. Het is niet voor Cortina, nie, man. Het is een concert, Ina. Ja, maar het moest wat ik gezegd, man. Nee, je weet, Koosman. Ja, Piet. Ik wonder nou. Wanneer komt die daar met de leer Poepie Duella? Nou begeleid op een concert, Ina. Poepie Duello. Zie die Poepie Duello daar is hij zo. Zondagmiddag zo van neus nog kiezensbondjes opgedronken. Dan praat die racismus nog zo. Dan poep je zo gezimmerd. Nee. Maar nu bied ik batterijen snel gaan daar voor mijn kamer. Ja. Wanneer die Poepie Duella, dat moest elke woensdagavond. Ja. Op die kassie. Ja. Om 9 uur. Hoe laat? 9 uur. Hoe laat? 9 uur. Oh, daar iemand met Odeon maskers op. Ja, Insta. Hij is daarom een baie beskaafde sien daar. Zijn maasike baie lief op. Maar zo'n jongen, zo Nou, je weet niet, Pieter, laat mij zo dit daar. En daar. Op Lieder Pizzaplaats. Nee, wacht. Kan ik niet best. Het is Piet. Nee, zo heel leven niet. Is maar Piet. Dan daar. Op Lieder. Ook Pizzaplaats, ja. Daar toen hij compostitie gehad heeft. Ja. Ja, hij dacht. Ja, ik onthoud die grenzen verworgen. Was dus een contemplament. En wij? Een contemplament. Een compartiment. Nee. Dat was ik al. Nou, je weet niet, Pietman. Die dag was die dag waar ik die verdomde zuurste koffie van mijn leven gehad heb. Ja, die dag dus was een bokgebraai. Die wacht, wil ik jou nu die story vertellen? Geen story. Nou, dan die wacht nou, man. Die dag daar. Toen drank ik daar wordt nou zo'n koffie. Jo, maar dat was zuur koffie, maar in ieder geval. Je moet over olie de Gertie. Ja. Ja, ook Gertie. Dat ergens een mesjes gehad. Ja, daar eens de Gertie nou. Zit me altijd goed is in die landige paradeun geballet. Ja. Maar in elk geval. Nou, die dag. Je moet over Christoffel. Nee. Ja, man, die skill, Christoffel. Ja, Dat is een bulletproof brillen gedragen. Ja, insta. Ja. Dat is niet zeggen wat je lang kan doen. Die lopen naar zo'n niks beter. Insta, Christoffel. Nou, snoep toen nou zo die dag. En ook Gertie zei toen nog niet dat voor ons koffieje. Ik dacht niet, ik heb maar alles voor koffie zo recht zo. En daar toen nog niet meer melk niet. Je moet uit die dag. Ja, ik heb daar die van mijn buren trouwens maken. Ja, zei. Ja. Nou, stap toen Gertie zit toen over Christoffel daar landen toen. En ik besluit toen niets als aanloop. Om niet te kijken, die kan het recht doen. Maar daar was baie
op die plaats. Baie koeie. Maar daar was net een bui. Net een. Ja. En ons stap toen nou zo met die landen langs. En ons komt daar bij die koeien. En die zin zei voor mij. Wow, je ziet daar een koe daar. Ze van ja, zin. Die zei voor mij. Ons drijft daar pinkgoedjes aan het drinken. Onze eerste ding wat daar uitkomt. Ik zei, kijk zo. Ze van die is rechts in. Maar wat hij toen niet weet niet. Is dit was niet een koe. Nee. Maar die dag was die dag wat ik die zuurste verdomde koffie van mijn lieven gedronken. Maar in elk geval... Nee, maar die dag het ons met zijn bak gebruikt. Ja, een stuk. En die fles nieuw, die was zo vrot. Die waren ze daar rondgelopen. Niemand biedt het, was die eiersaus. Ja, dat was die eiersaus wat Gert die zo in die vlees gedrukt heeft. Ja. Maar in ieder geval. Ja. Ik denk dat dit aanleiding gegeven dat ik toen naar die dag moest dokter toe gaan. Niet zo op Piet, nou. Ja, ik ging toen naar de dokter toe. Ja. En ik zei van, Dok, ik heb de pijn in mijn roer. Nou, Piet, nou, waar zit jouw roer, man? Nee, ik ben een elke keer als ik beweeg, dan pijn. Jezus, man. Wat is die? Is dat een toetsengel? Niemand Piet.